Ik zie terug het Ruud en dan zie ik Epke bezig. En Herre kwam ook even langs. Ik denk, hij probeert het echt even volledig uit. En toen zie ik terug het Ruud. En ja, fjouwer vluchtelement achterlijk hoor. Ja, voor mij is het binnen 2 redenen wel. Hij heeft nou Trojon Rio. En in zijn holle is hij daar al maar bezig. Want dat speelt wel 4 fruit. Maar een topsporter het direct alweer doelen stelt. En het tweede weer natuurlijk, ik wil het bericht van Bart van Deurlo. Dat hij al 3 vluchtelementen turnt hier. Ja, en Epke kennende. Je kan hem nooit beter triggeren terug te zeggen van nee, ik ken het ik. Dan weet hij al en jou ik even gas. Dan doe ik het weer even oors of beter of meer. En Epke die zie ik laat zien en ik zie Daniel laat zien. Want zag weer het een beetje. Nou ja, eigenlijk geweldig en een beetje humoristisch dat het zou gebeuren.